Alle weekend gingen er tussen de 75 en 100.000 boeken erdoor uit bij drukkerij Jongbloed. Vooral Bijbels. Net sinds de crisis gaat het goed met het Frieske bedrijf. Dat has de laatste tijd vooral te danken aan een speciaal formaatboekje. Dus aan de dwarsligger. En als je dat dan echt nog combineren met een bekende voetbalclub, dan is het Hielendal bingo. We hebben onlangs dit boekje voor Barcelona geproduceerd en dat is een dwarsligger. Maar dat is ongekend. Hier staat zo ongelooflijk veel informatie in. Hier kun je bijvoorbeeld in terugvinden dat de Dragster Boys, ik meen in 92 met 9-0 of zo verloren hebben van Barcelona. Dus dit is voor de liefhebbers is dit wel bijzonder. En het leuke is dat we zijn natuurlijk actief in Spanje met dit concept. Maar dat via alle aanhangers van Barcelona ook weer dit concept meer bekend wordt. Dus ook marketingtechnisch is het natuurlijk leuk om de dwarsligger weer meer in Europa te krijgen. Jongbloed maakt het echt digitale boeken. Het bedrijf wil met de tijd mee. Dat weet ook Chris Postma. Hij werkt intussen 26 jaar bij de drukkerij. Ik ben begonnen hier als leerling boekbinder. En toen was het voornamelijk nog alles handmatig. En door de jaren heen natuurlijk is dat veranderd. Het handmatig is vervangen door het machinaal. En vanaf een 15 jaar terug hebben we volautomatische machines. Joert en morgen is het feest bij Jongbloed. Het bedrijf is opgericht in 1862 en bestaat dus op de kop al 150 jaar. Daarom binnen de lezings, workshops en kunnen mensen zien hoe de boeken maken worden. Het gaat dan vooral om internationale titels, want 90% wordt maken van het boetelaan. Onze concurrentie zit toch voornamelijk in China, in Zuid-Korea, in India, in Brazilië. En ik moet zeggen dat in Europa wij de concurrentie meestal wel aankunnen vanwege ons specialisme. Ja. Het hele jaar zal de drukkerij nog stilstaan bij haar jubileum door tal van activiteiten te organiseren.